Hoe is dit? Ja, goed. Zeker, ken het beter. Vind het beter? Nee. Je wil al je lustens op mijn moeder hebben? Ja, Ja, hier. Jeetje, hoe? Ja, maar de trouwens al onder de morgen hingen. prachtig. Ja, daar kan nog weer bij. Ja, zeker. Een mooie vers niet erbij dan. Ja, ze komen je het dorp in en dan... Ja, mooi dit. ja, hè? Iedereen staat je kleer voor u. Dat is echt prachtig. Je niet meer verwacht, hè? Nou, nee, heeft net verwacht, maar wist dat de komst doen. En dan je gewoon een paar omloopje en dan beginnen zat erheen. Heerlijk dit. We wisten wat we kennen en het kon heel vier komen. Nou, dat blijkt maar wel. Jelle Jaapsteams was de voorzitter van Warberblauwe. Ja. Hoe is dit? Want ja, Lustens komt net voor in de boeken, hè? Nee, dit is uniek. Dit is historie. Dit is in deze regio net gebruikelijk. CFK-regio van oorsprong sinds 1994, sinds de fusie met de KKB pas echt wat vreugde actief. En ja, wonder boven wonder eigenlijk. Ja, het rijdt heel goede keer. Met 4 jaar in 2018 van Ajax. Nou, dat was al onwerkelijk voor ons als regio. Dat is heel bijzonder. Ja, toen zijn we van dit beleven wij voort net wij, maar dit is historie. En wat gebeurt er 4 jaar later? Stoffen, nou ja, als Marelius zelf, Warberblauwe, exen op elkaar, met 4 etappes van keuzes. Ja, dit is uniek. Dit is historie. Dus op elkaar kiezen, ik wil zeggen. Maar hoe komt dat hier? Hoe komt dat je zo leeft? Nou, ze keert, ondanks dat wij leid bij de KKB ben, hè, sinds de CFK-tijd, ik altijd wel een heel actieve vereniging hier. Alleen, ik denk wel dat het niveau, in de tijd van Martin Margin had, dat het KKB-keertsen is later op gang kwam. Hè? Dus ik denk dat we hier eens 20, 24 lijn praten, dat staren gewoon hier wat meer mensen voor te keertsen. En dan wordt dat natuurlijk wat vaker keertsen, wat een weekend wat meer vertraind. Betere trainers wellicht. En dat is bij deze lichting echt. Bij jongens, vooral een Johan Sipma, die is al jarenlang van jongens voor de KKB keert. De jongens ook wel zo wat. En dat smiet dan ook zijn vrucht nou. De staren gewoon, dat weet je gewoon allemaal geskeerd. Ja, de rest van de keert zoeken beter ondertussen ook wel. Maar we winnen dat dit wordt een beetje een ondergeschoven kindje. En zo nou aan de kant een keer op een hoek en mijn bondspartij word ik maar en dan win je weer in beeld. Maar nou, ja, dit zijn de vruchten van jarenlang wel een soort trainen per bezig. Per de ledenpartij, federatiewedstrijden. En dan, ja, smiet het dit op. Dat is natuurlijk abnormaal. Mensen, jongens, historisch kreun. KV Warberblauwe, Marelius, eerst op een vreugde.